Initiatievenloket geopend. Amandeswater in Kasterij. Het is vandaag 1 februari. Dit is het PLMA-journaal. Kiki Jaspers van Fotografie Kiki is verkozen tot starter van het jaar 2012. Dat gebeurde donderdagavond tijdens een bijeenkomst bij de Rabobank in Venray. Kiki was een van de 4 genomineerden. Ze mocht aan het publiek, voornamelijk ondernemers, laten weten wat hun beweegredenen waren om als zelfstandig ondernemer aan de slag te gaan. Starter van het jaar is een initiatief van het Venrayse ondernemersplatform, de gemeente Venray en Rabobank Horst Venray. Kiki mag ook haar opwachting maken bij Venray een bedrijf aan tafel, het businessprogramma van PLMA's TV. De overige genomineerden waren DTP Brandbeveiliging, AC Finance en Nexus Cleaning. Het is alweer enige tijd geleden dat gedeputeerde Patrick van den Broek bekend mocht maken dat er nu eindelijk begonnen kon worden met het project Gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. Vandaag werd een volgende belangrijke stap gezet. Het symbolische startsein gebeurde door de overhandiging van uitbreidingsplannen dwars door het gesloten loket aan gedeputeerde Patrick van den Broek. Van Leendert in Broekhuizen-Vorst is een van de bedrijven die sinds de overstromingen van de Maas in 1993 en 1995 niet meer konden uitbreiden. Het gebied tussen Ooije en Wansum is sinds de overstromingen juridisch beschermd als winterbed van de Maas. Door al die regels van verschillende overheden was het nagenoeg onmogelijk hier uit te breiden of nieuwe plannen van de grond te krijgen. Door een bijzondere samenwerking tussen betrokken overheden ontstaan er nu wel mogelijkheden. Het initiatievenloket is hiervan het resultaat, maar voorheen leek het erop dat overheden simpelweg niet samen konden werken. Overheden werken natuurlijk altijd samen, maar ze hebben allemaal andere verantwoordelijkheden. Dus Rijkswaterstaat moest echt bewaken dat de ruimte voor de rivier er is en er blijft. En de provincie moest gewoon zorgen dat zo'n gebied als dit economisch ontwikkelde. En het waterschap moet zorgen voor goede dijken. En de gemeenten die proberen hun economie aan de praat te krijgen. En uiteindelijk hebben we in dit plan ze allemaal achter één plan kunnen krijgen. En ook de belangrijke verbanden gelegd. Want dit was een heel groot probleem natuurlijk. Rijkswaterstaat moet die ruimte voor de rivier bewaken. En dat is ook heel belangrijk dat dat gebeurt. Maar ondernemers willen verder. En dat kan alleen als die 2 overheden samen, en trouwens ook de anderen erbij, met elkaar zeggen, nou dan maken we ook één plan waar het gelijk allemaal geregeld is. Het is wel een heel complex plan. Het is ook een heel groot plan. Het is een heel duur plan. Maar het is wel allemaal geregeld. Het initiatievenloket is overigens geen fysiek hokje met loket, zoals hier uitgebeeld, maar een website als onderdeel van het project Gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. Een van de belangrijkste doelen is het stimuleren van de economische ontwikkeling in het gebied. Economische ontwikkeling is een hele belangrijke doelstelling van de gebiedsontwikkeling. En daar hebben dus de ondernemers voor nodig, hè, want dat zijn degenen die de ontwikkelingen starten. En wij willen gewoon heel graag weten wat iedereen wil in het gebied, om hen verder te kunnen helpen. Het economische belang van dit initiatievenloket wordt ook door de wethouder nog eens onderstreept. Natuurlijk is het groot, omdat in het gebied waar we nu allerlei maatregelen gaan doorvoeren met de hoogwaterbescherming, is het ook van belang dat de bedrijven die daar zitten kans blijven houden om ook het bedrijf zelf te ontwikkelen. En dat maakt dat initiatiefloket maakt dat mogelijk. Dit hele project heeft dat ook nog invloed op initiatieven van particulieren? Natuurlijk, ook particulieren worden geraakt door het hele project. Maar dit initiatiefloket is alleen voor bedrijven bedoeld. Maar particulieren, als die vragen hebben of opmerkingen hebben, dan kun je natuurlijk ook altijd terecht bij de gemeente. Houdt dat nu concreet ook in dat er heel veel bedrijven zullen gaan uitbreiden? Dat weten we niet. Dat hangt van de bedrijven af. Hè. In ieder geval wel is het zo dat bedrijven die iets willen, die hebben nu in ieder geval een plek waar ze terecht kunnen en waar ze een goed antwoord krijgen. En dat is heel belangrijk. De feitelijke start van de gebiedsontwikkeling is al geruime tijd geleden. Maar er zal nog heel wat water door Maas en Molenbeek stromen voordat alles is afgerond. Over een jaar of 10. Ja, we moeten 2 jaar lang hebben we nog nodig om de plannen goed op een rij te zetten. Alle onderzoeken die we moeten doen, de milieueffectrapportage, het archeologisch onderzoek, er komt echt heel veel bij kijken. We doen ook heel verschillende dingen. Hè. We maken een rondweg, we maken hoogwatergeulen, we leggen dijken aan. Dus het is echt een heel groot en complex project. Nou, daar hebben we zeker 2 jaar voor nodig om die plannen goed te maken en dan 10 jaar uitvoering. Voor de 32e keer staat het centrum van Venray op donderdag 7 februari in het teken van Hazinnenavond. Alle deelnemers en Joekskapellen verzamelen zich vanaf 7:15 op het Schouwburgplein. Vervolgens vertrekt de stoet naar de Grote Markt, waar om 7:11 vanaf het bordes van het oude gemeentehuis de avond wordt geopend door Hanneke, de boerenbruid van Venray.
Er zijn 9 joekskapellen die het feest muzikaal ondersteunen. 8 cafés zetten hun deuren open tijdens de Hazinnenavond. De Rooierie, de Klokkenluider, de Uitmarkt, het Upke, Herberg de Klomp, Hulsman, de Oldtimer en de Koets. Vanaf morgen is in de kerk van Kasterij voor het eerst Amandeswater verkrijgbaar. Het water komt uit de Duitse Herungen. Pastoor Huub van Horne heeft het water zelf vernoemd naar de bisschop Amandus. Heeft natuurlijk te maken met de heilige, het heilige beeld dat hier staat sinds 3 jaar op de plaats waar voorheen de heilige Brigida heeft gestaan. Brigida heeft een eigen altaar gekregen, was voor de Tweede Wereldoorlog ook. Nou, toen kwam er een plaats vrij en die is ingevuld door de heilige Amandus. Wie was Amandus? Amandus was een missionaris. Hij heeft gemissioneerd met name in het midden van de 7e eeuw. Hij is ook 3 jaar bisschop geweest van Maastricht. Vandaar dat hij ook wordt genoemd Amandus van Maastricht. Maar daar kon hij zich niet aarden. Er kwam een conflict met de leefwijze van de priesters. Die dachten heel werelds en hij vroeg aan de paus Martinus, ontslag. En die heeft het uiteindelijk ook gekregen. Hij had eigenlijk te weinig zitvlees. Je moet hem eigenlijk niet voorstellen als bisschop. Er was een man die dacht, ik moet mijn geloof verkondigen. Kan ik het hier niet doen? Dan schud ik het als stof tegen de voeten en dan ga ik weg. Ga ik naar een andere plaats toe. Het water heeft de heilige naam gekregen van deze Amandus omdat het water uit de Amandusbron komt. Maar ook omdat er een bijzondere legende is over de bisschop en heilig water. Volgens deze legende heeft Amandus ooit zijn handen gewassen in water dat een andere bisschop bewaard heeft. Met dit water heeft iemand ooit zijn zicht teruggekregen. Het water heeft een reinigende en helende werking als het gebruikt wordt met een gebed. Vanaf morgen is het water in flesjes beschikbaar in de kerk. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is er een nieuwe aflevering van De Geheimen van te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het bewolkt en het blijft grotendeels droog. Morgen is het zonnig, maar er is ook kans op een bui met hagel en sneeuw bij een temperatuur van 4 graden. Ook zondag zijn er droge perioden en in de avonduren zijn er langdurige buien. Het wordt dan 6 graden. Ik wens u een prettig weekend en graag tot maandag.